fijn dat je hier binnen. Ja, een schofteling die altijd prachtig waar en mocht ik je verrassen in een klein comité, maar ja, dat we net the real thing, zoals ze er op zijn Engels zitten, dat we allemaal bij helpen. We dachten, nou, we willen toch nog graag even maar de nooiste familie even kwart bij stilstaan en zelfs de onderscheiding even Utrecht. Al die op inzet is niet onopgemerkt gebleven. En daarom had zijn majesteit behagen Jo te benemen dat lid in de wad van Oranje Nassau. Wat zijn de criteria om voor een lintje in aanmerking te komen? Nou, de criteria binnen dat je minimaal 15 jaar lang vrijwilligerswerk dienen gaat moeten. En dat kan natuurlijk op heel veel manieren. Wij toetsen de aanvraag en wij gaan vaak eerst even met degene die het aanvraagje wil in gesprek. Om even uit te lezen wat de bedoeling is, wat het al hier inhoudt. En dan brengt uw burgemeester als eerste een advies uit hoe de aanvraag. En uw koning die zet als laatste de handtekening eronder. Mevrouw Merkens, het komt net zo vaak voor dat een burgemeester in het zin komt die al zo lang want het door voor je daar vrijwillig is bij een en dezelfde instelling. Had zijn majesteit de koning, dan ik behagen Jo te benemen dat lid in de wad van Oranje Nassau. Wat vindt u ervan dat u nou een onderscheiding heeft gekregen? Kan ik het Fries praten? Ja, bis. Oh, dan is het goed. Dat vind ik geweldig. Maar ja, je vreegt dat zelf net om, hè? Dat door de band dus. Ja. Ik vind het wel geweldig. Zelf had ook achternaam, bij velen een belletje rinkelen. Sinds 2006 schrijft u liedjes voor Wieteke van Dort. En die kennen we natuurlijk allemaal. Liederen speciaal voor veteranen. Een beetje stuk of nee hoor. Het naaldje achter hij zit goed. Wat betekent deze onderscheiding voor u? Heel veel, heel veel. Ik voel de waardering en de erkenning voor al het werk wat je doet. En ook dat de Wieteke van Dort met haar teksten zoveel heeft bereikt bij veteranen.